Goedendag. Een mooi plaatje om deze weerpresentatie mee te beginnen. Wat het weerbeeld van vandaag goed illustreert. Buien die vanuit het zuiden gaan overtrekken. En die kunnen lokaal best wel stevig gaan uitpakken. Met daarbij ook wel echt een bewolkte hemel. Dus we moeten het van dit soort plaatjes hebben om wat kleur te zien. En deze illustreert dan ook wel een mooi thema natuurlijk van vanavond. Oranje die moet weer spelen tegen Frankrijk. En of we droog die wedstrijd kunnen gaan bekijken. Daar vertel ik je straks meer over. Eerst even de radarbeelden van dit moment. Want ik benoemde net al die buien die dus gaan overtrekken over Nederland. Waarschijnlijk met name over het oosten en over het midden van ons land. Die zien we ook goed hier terug. Die activeerden vanochtend flink. Het was nog lang onzeker in de weermodellen of dat ook ging gebeuren of niet. Maar dat lijkt nu dus wel echt het geval te zijn. Lokaal is al meer dan 20 mm regen gevallen. In onder andere in Doetinchem bijvoorbeeld. En dat gaat de komende uren nog wel eventjes door. Pas in de loop van de avond wordt het echt wat droger. Pak ik even het algemene weerbeeld erbij, het Duitse ICON-weermodel. Daarin zien we goed dat lage drukgebied wat die buiigheid veroorzaakt. Trekt uiteindelijk weg richting Duitsland. Dan krijgen we nog enkele opklaringen. Morgen overdag waarschijnlijk de meeste bewolking en nog wat lichte regen in het zuiden van het land. In het noorden is dat droog met wat zon. Maar vanaf zondag gaat de stroming naar het oosten kantelen. Krijgen we met droge lucht te maken en ook met warmere lucht. En dan gaan we dus tijdelijk even dat zomerse weer krijgen. Onder een uitloper van een hoge drukgebied. Temperaturen gaan dan al gauw richting die zomerse 25 graden. Eerst nog even het weerbeeld dus van vanmiddag. Met name in het oosten dus die zwaarste buien. Temperaturen lopen daar wel op naar zo'n 18 tot 20 graden. Maar als je eenmaal onder zo'n buienstraat zit, komt die temperatuur toch een aantal graden lager uit. In het westen, daar is het vaakst droog. Met daar misschien soms nog een glimp van de zon. Maar op veruit de meeste plaatsen is het toch wel die bewolking die overheerst. En bij dat alles staat maar weinig wind uit de noordwestelijke richtingen. Vanavond staat natuurlijk de voetbalwedstrijd op het programma. En ik denk dat op veel plaatsen die toch wel droog kan worden bekeken. De buien trekken uiteindelijk weg richting Duitsland. Als laatste wel in het noorden en oosten van het land. Dus daar misschien nog wel een spatje regen mogelijk. De temperatuur die loopt terug naar zo'n 15 tot 17 graden. Vannacht is het dan op de meeste plaatsen droog. Met uitzondering dus van het uiterste zuiden van het land. Waar nog wat regen kan vallen. De temperatuur die daalt uiteindelijk naar zo'n 10 tot 13 graden. En de wind die is gedraaid naar het zuidwesten. Is zwak van kracht in het oosten van ons land. Tot mogelijk nog matig aan zee. Morgen staat dan eigenlijk al een prima dag op het programma voor grote delen van het land. Op de meeste plaatsen is het gewoon droog. Temperatuur loopt op naar zo'n 19 tot 21 graden. In het zuiden is met name in de ochtend en middag nog wel kans op wat lichte regen, maar de hoeveelheden zijn minimaal. De wind is matig uit westelijke richtingen. Die wind die gaat dus uiteindelijk draaien. Zondag zwakt die al iets verder af, is dan matig uit noordwestelijke richting. En dan wordt het toch echt wel aangenaam met zo'n 22 of 23 graden. Met name in het westen van ons land flink wat ruimte voor de zon. En dat is dus die opmaat naar die zomerse periode die we gaan krijgen. Maandag ook gemiddeld een graad of 23, maar dan gaan we in het zuiden waarschijnlijk al naar zo'n 25 of 26 graden. Dinsdag een graad of 27 met flink wat ruimte voor de zon. De woensdag lijkt de warmste dag te worden met lokaal misschien wel 29 graden in het zuiden. Maar dan in de loop van de dag wel weer een toenemende kans op een enkele regen- en onweersbui. En daar hebben we dan waarschijnlijk ook de donderdag ook weer mee te maken. Met dan langzaamaan toch weer een daling van die temperatuur. Een fijn weekend.